Mijn naam is Nadja Jongman. Ik ben lector schulden en incasso aan de Hogeschool Utrecht. Samen met mijn collega Tamara Madern heb ik het basisboek Aanpak Schulden geschreven. In dat boek bespreken wij eigenlijk alle basiskennis die je nodig hebt als je te maken hebt met mensen met financiële problemen. Dat kan zijn omdat je bent begonnen aan een opleiding tot schuldhulpverlener. Dat kan zijn omdat je als vrijwilliger mensen begeleidt met financiële problematiek. Maar dat kan ook zijn omdat je bijvoorbeeld een opleiding social work, SPH, maatschappelijke dienstverlening of een van de andere opleidingen volgt waarin je gaat werken met mensen die onder andere financiële problemen hebben. In het boek doen we een aantal dingen. We leggen uit hoe schulden doorwerken op gedrag, dat mensen meer bij de dag gaan leven, dat ze vaak eigenlijk gevangen raken in een soort dynamiek die maakt dat het moeilijk is om hun situatie nog op te lossen. Maar we gaan ook in op de juridische aspecten van schuldenproblematiek. Wat zijn nou de bevoegdheden van die verschillende schuldeisers? En wat staat er nou eigenlijk in die wet gemeentelijke schuldhulpverlening? Of in die wet schuldsanering natuurlijke personen? Als je dit basisboek leest, dan krijg je in ieder geval een beeld van de breedte van het vraagstuk. Er zit een hoop psychologie in, er zit een hoop recht in, maar er zit ook economie in. En eigenlijk al die facetten spelen een rol als we mensen uit de financiële problemen willen helpen. Het boek is ook praktisch. Dus er staan ook allerlei tips in waar je direct mee aan de slag kan. Ook als je eens in een eerste voorzichtige stage begint of als je niet aan een hbo-opleiding een opleiding volgt. Nou, we hopen dat je veel plezier kan hebben van het boek. Het heet dus Basisboek Aanpak Schulden. En wij hopen dat we je hiermee op weg kunnen helpen.